terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk... Culturu Open Mic in Suriname zowel Nederland. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940 of 0649528228. Tot dan! Ja, welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Culturu TV. En we zijn op het Sivaplein, waar een groep mensen zich hebben verzameld. Ze hebben gebundeld hier. Ze gaan een protest houden. En dat in verband met de armoede in het land. Het is de tweede dag. Als ik het goed heb, is het de tweede dag, want het is aangekondigd dat het vanaf maandag zou geschieden. Samen met de NDP die dit zou ondersteunen. En we zien dat op de tweede dag de mensen zich weer hier hebben verzameld. Het is nog niet zo'n grote groep. We zien vooral de inheemse mensen die zich ook hier hebben verzameld. We kunnen ons nog heugen dat er op 25 november een opstoot is geweest daar op het Onafhankelijkheidsplein. Waarbij een agent een mevrouw heeft geklapt en heeft gestoten. En we zien dat de inheemse niet hebben opgegeven en zich weer hier hebben verzameld. Samen met de heer Salons en de heer Hoogaard onder andere. We zien ook Veller en een paar andere personen erbij. We gaan een gesprek proberen aan te gaan met de mensen. Om meer te weten te komen over deze verzameling hier bij het Sivaplein. Wat zij gaan doen vandaag. En wat het allemaal teweeg moet brengen. Meneer Salons, hoe de Jana Sivaplein today? Hoe aan verzamelen, maar meneer Shitax, maar ik kon het zijn gebeurd. Ja, ik heb het vanaf de eerste dag dat we Sivaplein, ja, ook bij Kwaku hoor, hebben we gemerkt dat mensen niet komen op de juiste aangegeven tijd. Ik minus op sana asiki dat Surinamara, ja, maar praat over Surinaamse tijd. Minus abasan dat Surinaamse tijd, ja. Ik ben elke dag hier op zijn laatst om 9:15, omdat ik mensen roep, omdat we mensen oproepen voor 10 uur, ja. Dan is het op zijn laatst. Ben ik hier om 9:15, van nog 9:30, 9:15 media. En ik hoop dat men zich eindelijk gaat houden aan wanneer we hebben gezegd 10 uur. Ja? Begin mopo, 9 uur, payek mopo of 9:30. Zet je eigen tijd uit en dan al ben je een kwartiertje laat. Dat is niet erg. Ja? Maar zo lang. Ja? En dan je ziet dat het ding begint te groeien. Ja? Want je ziet nog mensen komen. Maar dat is dat ding niet. We moeten op tijd zijn zodat we kunnen doen wat we doen. Time is money. Wat is mijn consolati? Ano to hei zodanig? Want dan, I guess, like ano to na hei animo de arida. Arida de so zwaar wegtak tak des mijn viertak dem kong. Arida de zwaar wegtak. Sma one kong. Mano alas mamang kong. Is 1. 2. Desma die one kong die dat op den kantoro, land die kantoro vooral, ja, worden bedreigd met rancuneuze handelingen die naar ze toe gedaan zal worden. Ja. En ik denk niet dat de mensen al weten waar ze staan. Mensen lezen slecht. Ja. In mijn FB-page heb ik al dat soort zaken gepost, zoals waarop je recht hebt om mee te doen aan acties enzovoort. Ja? Wanneer de vakbondje oproept. Al die dingen, het staat in de grondwet aangegeven. Maar wat men ook met die mensen doet, men houdt die mensen voor de gek. Ja? En het is goed dat ik dit hier zeg nu. Ja? Want anderen die weten waar de rechten wel zijn, beloven ze van if you go, you know, kies bevordering. Maar er is maar een verzuim voor actie. Ja? Sana bevordering die moet kiezen. Want ik geef je 50 SRD, no zo 100 SRD, wie is 200 SRD tide, dan no gym next. Ja? Want zo met China also, ja, if me go buy een KFC of een McDonald's ging, amon dat bayara. Ja? Met nog benzine die je moet spenden, go doen. Zo dat. Dus if ik give them money dat hij no give next. En na de money dat des mau kiezen. Des maar no, kies bevordering na 1000. Ze mogen het vergeten. Ja? En ze kunnen het van mij aannemen. Ten kies de bevordering, maar dan is het al te laat. Ja? Want dat je nog kan join, dan nou dat je ziet. Maar na van nonsens die me nog join. Ja? Maar dan laat ik ba. Want amantje ziek ba.
Maar die ina denk dat is maar verdiepings of de vakbonden, if you want. De afgelopen tijden de maar ondersteunde de school toe dat bij de A punt bij de maar coaching van tak jongen. Vaak is like de mij misbruiken jongen. Dat is wel wat, ja. Maar in additie aan ons school toe. Is na CLO kari. En CLO nagi de lands dinara, ja. School toe abe igi bond altijd. School toe no sluiten na CLO toe, ja. Wat wel gebeurd is dat te school bekari dat de mango massaal ondersteunen school toe, ja. A drukte bende, maar na sapsede mek de no befrede dati. Ja? Kan je de praxeer ook toe, want dat kan ook spelen. Tegen ondersteunen als school toe, dan ons school toe nog de kiesking. Ja? Maar hier zijn we al langer dan een week. Wat doe ik basa we in actie. Ja? En nou ons school toe nog kauskieten. Dan om Luku mi, die de school toe mek onklaar. Ja? Dat de mij lok me uit. Mine ga je naar uitlokking toe. Trouwens, ik ben er elke dag. Ja? Maar ze proberen mij bijvoorbeeld uit te lokken. Mine ziet dat de val meneer Hoegaard aan eten. Kan je de praxeer meneer Hoegaard naar senior burger. Maar in mijn visie, want is de ook toe die ben de inspecteur. Ja? De praxeer dat ik de beneden 60 eten. Maar ja, senior burger ook toe ba. Ja, ik zie er trots. Ik ben blij dat ze dat hebben gezegd. Want dan snap ik dat zeker jonger uit dan wat ik ben. En ik ben nog even fit. Ik ben op 18 jaar. Ja, dus dan gaat ook iemand kracht dat die vet die van ons mee. Ja, dus met goving. Maar ze moeten niet kijken naar ze en met me om me toe. Gisteren bijvoorbeeld, ja, ben ik opgeroepen door inspecteur op Keizerstraat. Op een gegeven moment zat ik met 4 inspecteurs in een kamer. We hebben een goed gesprek gehad. Waarbij zij me duidelijk hebben aangegeven, ja, dat ik een target ben. En mijn arkidemboom, ja. Ze zien me als leider. Ik ben geen leider, want ik ben niet eens een voorzitter, ik ben niet eens een bestuurslid van de CLO. Mijn organisaties die ik draai zijn niet eens aangesloten bij de CLO. Ik ben aangesloten bij de KOL. Dus ik ben, wat dat aangaat, geen leider. Ik help meneer Hoegaard de zaak leiden. Maar als je chimielijk een leider en je schakel me uit, dan trek ik me terug. Bijvoorbeeld gisteren alleen DTV heb ik even een interview gedaan. Voor de rest heb ik geen enkel megafoon aangeraakt, niets. Want mij is gezegd, alles dat fout gaat, we grab you. Met de abong. Vanaf nu, ja, dan mineer ik een leiding moro. Ja. Is dat nu toe fout gegaan in hun ogen? Hebben ze u dat gezegd? Ja. Bijvoorbeeld, ze hebben aangegeven, barricaderen van de wegen, op de wegen, het verkeer ophouden en dat soort dingen. Dat mag ook niet. Ja? Dus ik moet met de mensen praten. En ik heb met de mensen gesproken. En ik heb de mensen gezegd wat ze eigenlijk, wat de wens is van de politie. En de politie heeft ook gezegd, ze komen niet aan ons recht om te demonstreren. Ja, dat is geweldig. En dat heb ik ook gemerkt de afgelopen tijden. Alle deze okastraties zijn we netjes begeleid door de politie. Ja, tot gisteren nog. En vandaag, alleen vandaag, misschien was koud eten. Ja, of ze zijn een burger, minasabi. Maar ja, die groep is vandaag ook nog een beetje klein. Maar vandaag heb ik nog geen enkele politie. Maar we zijn elke dag begeleid door de politie. Dus ze doen hun werk. 2 weken zijn jullie al bezig. Je ziet aan de regering is schenken aandacht komen toe aan de groep Chinga, groep Biggie. Het maakt toch eigenlijk niet uit, want bari voor Chin voor Kondre. Deze regering, waaronder meneer Santoki, die naar president voor Akondre, is hoe moet ik het zeggen? Onrespectvol naar die samenleving toe. Als een rechtspersoonlijke organisatie jou geschreven heeft, en het is niet alleen één organisatie die die brief heeft ondertekend, verschillende organisaties hebben die brief getekend, ja? En je hebt nog met geen van die organisaties contact gemaakt, dan heb je geen respect voor die organisaties die jij zelf als president, want president zijn, ja, is continuïteit van beleid. Als een vorige president heeft getekend of jij het hebt getekend, rechtspersoon goedgekeurd, ja, dan heb jij zelf nou geen respect voor zo'n organisatie. Die jij zelf rechtspersoon goedgekeurd hebt en al dat soort dingen. Ja? Dus we zijn erkende organisaties. Ja? En dan behandel je de organisatie zo onrespectabel voor. Ja? Men zegt altijd één ding, hè? In de samenleving, overal op het veld. Ja? Respect, tegen op respect moet je respect afdwingen. If you negi respect, dan verwacht je dat je kies respect baka. Ja? Want als je geen respect
respect voor het totale Surinaamse samenleving hebt, voor het volk die jou daar heeft gezet, hoe verwacht je dat men respect voor jou zal hebben? En wanneer men dat dingen zegt in de media, dan laat je ze oppakken en opsluiten. Maar dan respect je dat die sayu neji afvolk, al volk no ji respect je baka toch? Ja, maar nee was rotorisme. Ja? Maar de kijkers zijn veel Luku. De Luku de komen ze mij tak van, ja, maar waar waren deze mensen volgens NDP toen naar Sandisi? Waar waren al die mensen? Van meneer Salons en Luku. Bij meneer Salons bij de pising. Ze hadden mij tak regering bouwt ze echara kondre goina pina dan no santoki moest ruim op. Oké. Ik ga kort daarop antwoord geven hoor. Want mijn kennende, ja, ik zal niet zeggen wat ik heb gedaan tijdens de vorige regering. Maar mensen die dat vragen, zijn mensen die niet weten wat googelen is. Ja? Want als je weet te googelen, ja, je stapt naar woord googelen en je toets aan Michael Salons in. Google het hier alasan samben do in o me fet mino feti o me minister mino ko in clean shanga ding ja pe mi eisen sani mi staak maar dat zien ze niet ja simpelweg ja lek vast to e probeer chami gwenono de zoek een punt am tapu ala fasi dus ik moet me netjes houden vorige regering de man cham gwe in actie ja. Ik weet niet of je kan heugen, maar laat ze gaan googlen. Want wie niet weet te googlen, gaat niet weten waar ik de afgelopen 10 jaar was voor deze regering. Ja? Je hebt gelopen met de heer Santoki, Rusland, pisse de man bij waka. Abigi demonstratie bij toch? IBD na Culturu. Luister, dat moet ik. Dat is opgeroepen door politicusten. Mine doa sandati. Dis na se alokari, dus dis me waka. Ja? Dis na vakbondstrijd. Dis me waka. Mino go waka na nga if bijvoorbeeld, Luku, NDP tak do ondersteunen. Nieuws Suriname tak do ondersteunen. Ja, alalewa is welkom. Maar if na de man bekara actie, mi bota also. Want dat zijn we als landsdienaren niet gedekt. Ja, te een landsdienarenorganisatie kari, dan is er daar een recht voor de landsdienaar om de zaak te gaan ondersteunen. Ja, als de politiek komt ondersteunen, welkom. Want de punten zijn uabi na de totale samenleving, alle mijn viering. Ja? En nog erger, moet je eerlijk, ik heb gisteren de pers niet gesproken. Ja? Maar mijn op die man denk, tak mo takanga pers tide. Ja? En you na eerste one interview me ook. Ja? Is de me volgende persconferentie voor de president. Ja? Ik heb het niet doorgevolgd hoor. Want mi ati begin brong. Minus ribi bong en mi wiki na ati brong. Ja? Want plef you kom afvolk tegemoet in een pina die de pina nou, dat je begint tak je schaf subsidie voor diesel af aan de wandati. Ja? Wat gaat gebeuren? Alla lisa benzineprijs, dieselprijzen oppo. Alla traprijzen oppo. Alla trap, wasang alla traprijzen oppo. Alles werkt vanuit de benzine. Ja? If you know, je moet liever van het bedrijf naar een winkel. Korko karo een pakje sap, ja? Ook kom moro diri, want dat diesel moro diri ga man over leveren en dat toch, ja? Daar volk, daar also ete. Moluko oten de viering. En kan dit te de viering, dan mino kies attractief voor palok tomorrow, voor ondersteuning of napa vesting, ja? Maar tanga no mi abakrak, en mi sap op sa, luku trayari, if uno pina moro. Kan dit december no vieren ete, want we 4 feest, januari, dat we luku suma bari. Van Nieuws Surinamer. En, hoe gaat het met u? Bent die actie komen ondersteunen? Al een paar dagen heeft u ondersteuning toegezegd. Waarom heeft u ondersteuning toegezegd als politieke partij? Het is toch een vakbondstrijd? Ja, en de CLO heeft een oproeping gedaan. Hè? En CLO is Centrale Landsdienarenorganisatie. Dus eigenlijk iedereen die ambtenaar is, dient zich te sluiten achter een CLO. Nou, ik ben ook ambtenaar, dus ik heb ook meegedaan aan de actie. By the way, mijn partij, de structuren van de partij, heeft ook toegezegd dat ze gaan ondersteunen. Omdat we ook mensen hebben uit de plattelanden, noem maar op de districten, reisdistricten, noem maar op Nigeria, als je zegt Saramaka, hebben we mensen en de mensen komen klagen. Toch, een zak mes gaat van begin van het jaar iets van om en bij 1000, nu is het 1800. Toch? Dus dadelijk, inomania alisi tuara, alisio diri.
En a president tak is de takaw opa olanga ite 5 kolo en zo gestadig 5, 5, 5, 3 maal 5. Dat we taki de marat ook klari. Ito, a sector dat ook klari, alleen zo de onbetaalbaar, noem maar op. En dan ga je misschien vrienden hebben die gaan inspelen op de markt om reis te halen van andere landen die wel gesubsidieerd wordt. Want hier krijg je geen subsidie hoor. Die mannen hadden gezegd in de tijd dat ze 100 miljoen zouden geven door die overstromingen, toch, dambreuken. Maar ze hebben niets gegeven. Toch? Bepaalde vrienden hebben stichtingen gemaakt en de man ontvangt. Maar de mansrevies aan die sector no ontvang niks. Toch? En daarmee zit ik. Ik zit ook met de groenteboeren bijvoorbeeld. Die goten worden niet opgehaald, niets op Saramaka. Je weet dat het ook of de man takkie tak, maar ik wil grap streffen. Tak sana mi bana mi serno, noem maar op, alle dat soort sanati. En dat zijn de dingen die spelen. En die man, die is een persoonlijke vriend van mij. Toevallig, ik ken die man al jaren. En nog steeds is die man niet uit die blubber. En nu krijg je weer die regens, waarvan je weer misschien de kans loopt dat hij weer in die blubber gaat. Dus zo'n oude valk moeilijk jammer voor uit de situatie. En alles wordt duurder en duurder en duurder. Als iemand zegt dat dingen niet duurder worden, dan maar net naar Conrad. Code eerlijk. Zijn mensen die geen affiniteit hier hebben. Volgens mij dan mij doen de inkopen in Miami en noem maar op New York en noem maar op en online. Dan gaan maar wat man zei bij Sanjay Sanang, nee, man survive moro. Je moet ook kijken. Maandelijks wanneer je loonslip krijgt als ambtenaar. Ik moet ook simchimone koti steeds. Steeds. Ik kan pot den slip, want alle moet pot den slip mee bij elkaar. Dan me lukken dan misschien dat gewoon dan mij kot wan doen, gewoon een 5 barki, gewoon een 300, trama wan 90 holo, dan mij kot tapi money. En code eerlijk. Even organisaties like landsdienaren, karuno. En jullie landsdienaren, dat want ik idee onwillig toch. If you do, kogo steun. Want allemaal viering. Allemaal tieren op Facebook. Je ziet dat allemaal klagen. Allemaal abon sanif taki. Allemaal wan klagen of klagen. Taten doro de manekom. Hoe zeg je dat? Ik van mijn actie. En ze kan de reden volgens je tax maneko jongen. Want we tak nou doen de maar a protest nee. Hey, maar op money for survive. En aan een guest lek san diri lek van u denk tak adiri. If de man actie geeft 5 bladzijden weer 50 golo. Dat diri jaren. Terwijl we onderstrepen dat we een voedselschuur naar die stap grond tapu. Toch we zet CARICOM kom. CARICOM zit no? CARICOM zit. Isabe te tot die president Trong, voorzitter van CARICOM, dan maar naar Brunswick et trema door een foto, dan maar te isi we zet CARICOM coin na 6 simon. Dan la 6 simon bara. Samen doen CARICOM. Heeft ons toch belachelijk gemaakt daar. Om meneer Ramdien te gaan sturen in plaats van iemand van CARICOM om hem te vertegenwoordigen. Dus wanneer we dingen doen en wanneer we dingen zeggen, toch, sabi, mijn partij, wist na soort partij abode, ook toen die er maar bestak tegen NDP, die NDP bij de macht. Misref bij de regering toen, lek partij. Mistak toen toch? Mi tjaren brandweer wagi go pot dape toch? Na Dr. Sofie Monstraat, die VP, dat sabi toch? Mi bestak ang abiyo kay ito to, mi betapa hero ko dape toch? Mi tjala de man ko pot dapa straat ito toch? Dus anego om een partij of om een persoon, maar het gaat toch zolang aan de onrecht, zolang je leden het tegen tak anego, je abif doan sani. En code eerlijk, we zijn na kondre, dus we lieben na kondre, dus usap saipsa. Toch we vieren toe toch? En ik like this my vieren des, man ik kom, ati jura samo begin, is je dakasan ik kom moro druk, this my vieren, u luku na des matak de vieren werkelijk. En dan want to fake account op Facebook, sa esor me kaso tak de my vieren. Hier, als aan voor fake account, trouw een fenomeen. Want aantal verkiezingen ba, maar ik push kon fake, toch? Dan mij pot een dame visie, dan mij pot een heer visie, dan mij pot een oorkel visie, een jongboy visie, noem maar op, alle soort visie. Trama je ziet dat we maar pot Cristiano Ronaldo visies revi, toch? Dan mij play fake account. One deal no sa viering. A deal say make money. Ne vieren. Wat ne spang. A deal dati sa ab rokoman ondre o queens rokoman. Ja, bepaalde minister tegen rokoman. Als je wil kan je gaan staken. Maar een van de maand ga je geen geld krijgen. En dat heeft Satu toch? En hoe sap de man toch? Hoe sap suma naar de minister toch? Dus dat kon tegen dadelijk tak nog een leed toch?
Ababa er is leven van nodig, dus we zetten alles plat. Kijk, op den duur de marasrefi, if olie op begin krinken, mensen gaan niet meer kunnen kopen. De koopkracht is weg. Het rek, de maikara rek, lekker elastiek, rek uit bij ook cotino. Dat maakt ook een wel. Soms is het duur langer, soms kan duur chatu. Toch? Maar wansan zou nom vergeten. Mi waka ook toe meeja zo in de acties. Mi saptak smat nabja zo era. Na unsa no man bij wan batra watra. Mishing. Taksman no man bij wan batra watra. Toch? En dat naar de sansai play. Toch? Mi vind dat jong. Uno tegen regeren dat regeren moest gwe. Maar draai anu para botono. Arkip chinsen sa volk etak. Want die be abas stem van Udu. Ik ga zoeken naar volk en naar volk ging. Toch? Denk je volk terug nu no. Die volk sa volk ging. 20 zetel aan het jouwde era brada. 20 zetel aan het jouwde. En dan volk die. PB ibes tot altijd op IT. Die kiest nu. 12 moro. No me grapje era. Nanga some era nga dia tak inobab no wama van Udu bisi be gwa fifi. Inobab no wama van Udu be klara ruimte. Dati. Toch? Uno. Mek ama 4 chinso ja volk. Mek ama sorwan sani. Ala lista man kwam hoor een persconferentie. Na te maar hari sparen. Luka beref mi fabigi, luk farim mi mi kasori, arim doro ainda baklari, a rek ba. To, arim mi na next moro. No, we siap SZF, kan pai ome dusun wani. To, ome dusun wani je pai SZF. Toch tigo. Omin je pai gidresi extra. Omin je pai. Me firen tu tok alam mus bai dresi to. Me firen tu tok. Ja, meneer Hoegaard, hoe dit jaar na Sifa plenty de, nang wat usma, zo gebeurt ze revi. Wel, ik va gwenti en u plan. We wachten terens maar door een pissie, dat we marchen, dan we bepaald tak even naar de, nou we go, even naar presidentieel paleis we go, even naar, we wachten tapa dan voor met grond tapu sita we protesteer. Dus na dat Sami, sawe yere so facte de mensen meneer Hoegaard op straat, die baka fraude die zijn mij denk ik go baka patak. Ja, maar daar was meneer Hoegaard die bouwt zijn pot una probleem die zie want. Alla mij Luku go terug van tak is de vorige regering de reden waarom we in die pinari zitten. Het is makkelijk om een stok te vinden om een hond te slaan. Onthoud dat. Zo'n vorige regering, wat VAP gedaan heeft in deze 70 jaar, is de boel verloederen. NPS verloederen, zie je niet wat met NPS gebeurd is. NPS heeft niet eens een leider. NPS heeft de grappenmaker daar aan top. Dat komt door die verloedering van NDP, van VAP. Waarom praten ze niet daarover? Toch? En jere, kom leg je ons aan uit. Mi no ben de NDP. Mina NPS. En allemaal sabi van Fedja in de jaren 80. Praten ze over die goede dingen? Ze zoeken iets negatiefs om over te praten. Weet je waarom? Na Soutang. Zodra ze wat mij doen aan zijn boom, we zoeken voor haar en ka onderlijk pa krabu den bari. Awan krabu krenk me op atrawai haar en ka onder. Dat is wat we doen. Dat is wat we geleerd hebben van die witte mensen. We hebben geleerd elkaar te verraden. We hebben geleerd tegen elkaar te vechten. We hebben geleerd niet van elkaar te houden. We hebben geleerd dat we duivels zijn. Die daarom mek utanso. En daarom mek eigenlijk lek pers de mij actie met de lolo vraag die zie. Man de kon knappe tak mino doen next jire lek swami persat. Ik zal een keertje een boekje open doen. So, dat allemaal tegen me. So. Dus toen we takkie. Misschien vanaf 2010 aan de minister. Zij doen net takasan dat. Zij doen we ka hoe gaat maar tegen zeiden. Tak hoe gaat tiari no doen niks. En het true. Want alles maar die be kon zoeken wa uroko nanga sana mi. Toch. Inoma fen 100%. Maar alles maar be fen wa uku. Alles maar be fen wa uku. Te kami met doe mi best voor zetje kom. Dus alles maar be fen wa uku. Kom tegen dat. Dus dim daar op 5 jaar bouwt elkaar mee aan die. Amantemi mo potita paleis. Zij de mi weiger. Toch. Mi gata paleis ja. Zo. En me uroko.
Anote, je tak wel alleen naar parlement. Dai feti, dai no taki. Want je, if je Lucas aan boom, tere mai taki, na vet de mai vet aan onu, de mane fudu op. Vet de mij vet aan volk. De man heeft voedsel op. Althans, het grootste deel komt tak en zo. Toch? Het is altijd voor en tegen. Dus laten we elkaar niet voor de gek houden. Dus, tere man tak hoogje, ben drapen tiara no doen niks. Is niet waar. Je zou weer protesten precies, sana aanleiding voor een protest. Dus kijk, aanleiding dit aan de regering die zie, naar een president, hoor aan volk als potu. A belieg a volk, alleen, a takala soort san die notru, die aan het doet. En wij moeten onze kinderen beschermen. En onze kindskinderen dus. We hebben gekozen om in elk geval oneigenlijkheden aan te vechten. Nadat naar keuze. Toch? Hij is oneigenlijk bezig geweest en nog bezig. En eigenlijk als je kijkt naar de houding van die regering en de president zelf, dan adjertelijk we go back naar een feudal dictatuur. En we moeten dat voorkomen, want dictatuur hoort niet meer in de wereld van mensen thuis. Dictatuur zijn sommige die vooral West-Europa bij beschouwt, maar ligt de eigendom. De bedoel sadewananga des maar wiep den terewani, chier den terewani, verkracht den terewani, alla den sandati. En hoe vindt dat je, kijk, hoe saden ten dat je, hoe vet je, Tweede Wereldoorlog, die Hitler heeft onderdrukt West-Europa, hoe zelf go je vet je met den conflict. En we hebben toen als mens, gekoloniseerde mens, gekeken naar de situatie. En we zijn zelf tot de conclusie gekomen dat we ons ook moeten vrijvechten. Zo zijn we langzaam maar zeker gekomen tot een stukje onafhankelijkheid. Maar West-Europa heeft ons dus op papier onafhankelijk gemaakt. Maar de vrijheid hebben we niet, want West-Europa beheerst in feite al de koloniën. West-Europa beheerst de wereld. Kijk zelfs naar voetbal, als je kijkt naar voetbal. Vroeger was het voetballen zo mooi. Nou, we elkaar in samba voetballen en zo. Nou, als je zat gewoon dan bordje play. Het is niet leuk meer om naar te kijken. Je valt in slaap. Maar gaan we West-Europa blijven beschuldigen hiervan? We zijn al 47 jaar onafhankelijk. 47 jaar hoe Abba recht voor bepaald tot ze uwango en gaan ze doen. Maar normaal stoppen. Brada, kom tegen ons aan. Jezus deed het 2000 jaar. Toch, alle delen begin Jezus. Alle delen takken aan Jezus. Dus toch, tegen met 47 jaar onafhankelijk. Ik denk dat is een change. 47 jaar, nog door niet eens eigenlijk een gemiddelde leeftijd van de mens. Toch? De gemiddelde leeftijd nu zegt men is 72 jaar. Dat wil zeggen, je hebt 72 jaar geleefd. Al die jongeren vanaf die periode hebben meegemaakt een aantal dingen die we meegenomen hebben vanuit eigenlijk de slavernij. Vanuit het leven dat we een paar honderd jaar geleefd hebben. Waarom hebben we historie als dat ding niet belangrijk is? De weet maar leren hoe het geschiedenis. Daarom moet ik ons aan. Die Jenny Gessel, want de moro bigi historicus, sank mopa Europa ko alwel, zal leren Europa na sosole. Maar manchara historicus doen na emfasie en ik moet zeggen op een goede wijze. Toch? Sambende. Dan toe NPS man pamori na palem. Kari de NPS man kon ja zo na Bellevue. Collect dit maar uit tak de nom Archie Gessel, want Gessel na Oru Torei taki. Maar dat want taki, je laat de mensen respectloos opgroeien tegenover hun ouderen, tegenover hun voorouders. Terwijl je moet kijken, terwijl we hier zaten, zo sabi Holland. Die megas korom ben sap, den best traject voor Holland, morolek sana sefi. Mi ben sap Willem van Oranje, morolek den sana man san sefi. Dan nou wat tegen me taki, sana 47 jaar. Terwijl Willem van Oranje, er is sinds 15 of 16, 15 zoveel. Nou is het 16 zoveel, weet je. Ja. Maar, anders aan dat hoe beleren toch? Misschien dat alles de boevoerus maar het kabouter dat
na blakama wange me klik de pina ina kondre. Fadu contact de protesten ne de so gemix ete. Je ziet de inheemse, je ziet de blaka barada. Maar aan het tak, als aan de lekwa eenheid, lekwa omtaki, alle bevolkingsgroepen moeten helpen om dit mooie land Suriname die wij hebben gekregen op te bouwen. Kom leg je ons aan uit. Je tak ons aan de im Luku pas aan ik mopo. Dire man cha den blaka man konja. Eén, de man be man chis den ingi sofara. Want de ingi ben sabala president na kondra den be libija ba. Toch? De be man chis den kompot lek srafu. Den probeert den kier wan vrak. West-Europa heeft miljoenen Indiaanse mensen eigenlijk vermoord in het Caribisch gebied en Amerika, Zuid-Amerika, overal. Dus die man konja, de man shiden ingi. De man me man chis de ingi pota de weni, want de ingi be loegwe. Want de wi ingi ben saba kondre. Dat en go teki de Afrikaan kong. En een slavernij. Pede mij pot de man en wan tingi dot boto. Ketin de man tai de neki poti dondrape. Toch? Tere ma wan de man verkracht heeft de no verkracht de vrouw de verkracht de man. Alla de sandat de wet man dwang onu. En unyande de san de nusching. En waf de san sare man bedu. Da man bo an verkracht wan vrouw. Da mij teka grompuru na doti da mij waseng. Da man verkrachting. A mij jem chinyang. Maar asane chajarusu. Toch? Asane chajarusu. So begin prati. Zij kisi. U fetanga de man. Tramalo gwa bosi boni baron shouliker ala den sani. Maar alleen voor een beetje meer eten. Toch? Dan traman be voorraad traman. Toch? Je kent het verhaal van Jacob en Esau. De man be sukuf kis den pa. Nanga een bordje linzensoep. Bordje linzensoep, het draait en nooit aan grond tapu. Want if je angry bere, dan je sukunyang. En if we man pot wan pret soepu ji ogonyang. Dus dan kunnen we verder nagaan. Baka die slavernij tapu. Dan de slaven op een rokomoro jire wetman. Trobi. Zij denkt de wetman doen. De wetman go tek des man naar India. Tak mek des man konja. Daarin zet des man op tegen de trouw. Tegen de vrijgekomen slaven. Daarin kan de vrijgekomene luilakken. Toch? Luilakken. Want if je mishandelt maar alle de jaren. Ik denk aan mokoroko jibaka. Maar dat de man zet eigenlijk de mensen van India die ontstaan. De man zet tegen den slaven. En dat is bijna 150 jaar. En Tangano heeft het Tangosresi. Omdat we nogmaals, we hebben een innerlijk gevecht, een innerlijk protest tegen die zaken die men honderden jaren met ons gedaan heeft. En het gaat niet weg. Het is 300 jaar. Toch? Want in Luku, zij zeggen senang, we moxie san, de weet man, we waren niet moxie. Daarom eigenlijk zie je dat die negroïde mensen in feite vaak genoeg tegen elkaar zijn. Maar het zijn de grootste protesteerders omdat zij gedurende 300-400 jaar verschrikkelijk dus onderdrukt zijn. Kijk, je kan een mens sweepen, je kan een mens minder eten geven. Maar als je zijn hersens, als je hem kan indoctrineren en zijn hersens in feite verprutsen, is dat erger dan al die zweepslagen, al die brandmerken. En dat is waarom wij zo zijn. En vechten we tegen onze eigen mensen, onze eigen regering. Nou, ono egis maar dit erop. A regering, kom leg je uit, heeft de ander gezegd, kom tegen. Me gona wan presi. Dan tuyan panese ukudrape. Nooit meer ben kisa de woord toe dat jere. Dan de man bigi kutanga mitak. Luku den tramang uchan. De serepija de hichas net terwijl we uku. Dan waf de man taigi mitak. Meneer Hoogaerts. Het probleem zijn abinatak na festivalregering. Dan tak fijn bedoel. Maar dat na chande toch na een travestie toch. Dus de man had trobang ayu. De mij strep den visitor wel je ukuja. En ik heb je uku visje strepi in ofening. En na de uku mij kwam alle den visie.
Dus en je moet kijken, kijk naar die regering. Die man begint in feite zijn vrienden en familie allemaal alles te geven wat er is. Dus sinds de jaren 60 usap takwa olija. Ooit hier de regering effectief golomba olie. Van de man is door. Wist dem over niet de naar trobi a olie moest sani want dem fenomeni. Ja. Kijk, rijkdom is niet de plaats die we geleerd hebben met Egikba. Sa uleri ja, a religie die de man troe kon doen, aan een religie. Wij negroïden hebben hier in dit land geen cultuur. Onze cultuur is kapot geslagen. Die andere mannen mochten hun cultuur, hun religie, alles behouden. Wij hebben niks mogen behouden. Oké, hoe knap nga wam de man sang ko ondersteunen protest ja. Sana yun Jij en Kartopawiro. Meneer Katopawiri ko ondersteunen protest sang ifiring tak itak van imkong. Ja, mi vier dat mi moeskong. Omdat reden waarom koers ik wangelangan mo. En ik kom ten nadele voor de bevolking. En wat wij vragen is dat alle die landsdienaren dat ook aanvoelen. Maar ze durven niet te komen vanwege racune en zo. Maar het belangrijkste is, ik ben lid. Ik betaal contributie van de vakbond. En de landsdienaren oproep ben ik gekomen om ter ondersteuning. Niet dat we de regering naar huis willen sturen. Maar dat wat belangrijk is, één, die salarisverhogingen. Er moet geen twee kemhanen zijn, onder andere miskin en hooghart. Dat is niet belangrijk voor de ambtenaren. Wat belangrijker is voor de ambtenaren is dat hun salarisverhogingen wordt gerealiseerd. Desnoods alle toemagos doen op tafra, fukang vetatori de ambtenaren, zodat wij beter eruit komen. Maar voor vetti, voorzitter, we hebben daar geen voordeel aan. Feit is, if een rechter kon ik voor nak papier taki luister. Hooghart is voorzitter van de CLO. Mek dit toemango zon op tafra. Want we zijn vanaf 1,77 gekelderd vanaf het voor onafhankelijk. Zo ben onafhankelijk. Committelijk 31,50. 1700% verhoging zijn we achteruit gegaan. Met 1700% is niet jouw maligheid. If we moest kiezen verhoging nou. De ammonie zou bij kiezen koers voor 1,80 of afgerond 1,80 bij de 1,77. Dat am deso taki na koers voor 1,80 toen ik kies bij bijvoorbeeld 600, 700, 800 dollar. Maal de huidige koers voor 31,50. Dan kun je je voorstellen hoeveel onze salaris moet worden. Maar door regeringen naar regeringen na zijn wij ambtenaren, landsdienaren achteruit gegaan. En dat kan niet. En dat moet niet zo gebeuren. En daarom juist vraag ik een beleidsombuiging naar de regering toe. Laat de regering wat eraan doen naar de landsdienaren. Je bent president, is vader van het land. En die kinderen, ze moeten hun kinderen ook de gehoor geven. Laat die mensen, die twee mensen, hooghart en miskin, aan tafel zitten. En de zaken voor ons realiseren. Die 150% voor ambtenaren, voor politieambtenaren en de militairen moet ook gelden voor de ambtenaren. Waarom? Omdat u kiest 25%, dat meneer Hooghart bevindt na hoefdraad, maar 86% moest bij kon eten. Dus voor onnodig dienaar was er achteruit gegaan, heel veel en op zo. Dus 86%, met die 150% voor de landsdienaren, dan moet dat 200 zoveel procent worden om precies te zijn. Maar ik merk dat loonsverhoging jep unu. A loonsverhoging jepi. Ala sawan say kisi, ala loonsverhoging say kisi. Ik vier dat na oplossing voor man moet uit apina. Nee, zeker niet. Binnen de eerste week nadat je salaris hebt ontvangen, de derde week mag alleen onderling collega onderling money voor man overleven door een van de man eindstreep door een van de man kan pijbakken. Dus wat die landsdienaren moeten krijgen is die 86% die achter is gebleven toen zijn Hooghart bij hoefdraad toen de tijd met die 150% erbij. Dat kan misschien nog onze hoofd boven water kunnen houden. Maar als we nog kiezen de mondati, vooral een koers, ik ga steeds nog maar, ik ga lok toe. We houden onze hoofd niet meer boven water. En dat de matake een parallelmarkt voor Dala, ook koppel naar brandstofprijs, moro valkbakken. Taxi no is aan het doodbloeden. Taxi, mensen moeten 350 betalen voor taxi. We rijden 200 SRD nummer voor taxi.
Dat noemen we kan kiezen, want de mensen hebben moeilijk. Even moeilijk zoals de anderen het ook moeilijk, zoals wij ook het moeilijk hebben. Dus taxi, Rocco, bijna ik had het is aan het doodbloeden. En dat is de realiteit. Het mag zo gezegd worden. Bijna de mensen zijn ook in een taxi, dat doet Rocco ook toe. Omdat ze kunnen dat niet meer overleven. Ze kunnen hun hoofd niet meer boven water houden. Heb jij een bedrijf of product? Laat ons jouw product of dienst promoten. Voor meer info ga naar culturu.com. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pina hier als een rat. Bari teana, wogo Luku na Culturu TV. Tam sabaka gang, de Canada pewang. Ja. Tijd voor het nieuws, door Luku op je nieuws. Culturu nieuws, pas de straat is respontu. Unde baniu, sa def arkina nieuws. Culturu nieuws, pas de straat is respontu. Suriname zo'n hele clan, maar go dep die hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang. Tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari. Yeah, bij a Creole, ja fans of Chine, Esha idol in distance of innings. Dan botaki on the right place, different colors, one stage. Go, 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 be alo be grow. Be we la fu wat I guess tak I go. Be corruption and a late blow. Yeah. Be horde, gia pina follow. Be descapudi e si ja no wolo. Be te dry de ne juki ang a dollar. When I go follow. Culturu TV. Be a nieuws unele. Culturu TV. Bribi TV. Culturu TV. Be a nieuws unele. Culturu TV. Bribi TV. We go diki diki, unegwa so manen sa bigi bigi. No. We go aksa volk if de loba beleid. We go arka problema voor de sma in de week. En we libi sweetie, zolang als aan pay you de we swing committee. Ja. Druk dat balling, make uw stelling op prijs. Sterker kan wel, want united zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen roko, maar daarna een gereedschap. En we geven almighty thanks en praise tak. Dat in de wiki nou weer dat eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken schrijf je overweeg dat. Ja, had je eens steken in je keel gehad. Piet Quadoro misgaat, want je weet dat. Culturu TV, be a nieuws unele. Culturu TV, Bribi TV. Culturu TV, be a nieuws unele. Culturu TV, Bribi TV. Ranang saisa, alas my bari. Culturu.com na nyusu wechari. No fake, no joke, ja nyusu prespari. E fu bondru kwa wanda mine kau dau shwari. Ja nyusu nesari, wai begin te wan klari. Dus krijt en share make defense fi arki. Ja we libu no prati, u ape nei parki. We de tapastrati, kakwang ai kragi. U de borai dwen. Aksa volk vijf wangen de stijging. Je voelt vergelijking. Hoe abba bewijsdwing. Dat hoe kan verwijsding. Gewoon een beleiding. Een probleem van volk naar de stijging. Dat bek weet dat niet dat volk voor de ijsding. Want hoe power ik kom af voor de koties scheiding. En ook goed op de ving. Tijd voor iets nieuws,
Chiniu Culturu nieuwsu Paste fa stratis respuntu Ude baniu Sadef arkinaniu Culturu nieuwsu Paste fa stratis respuntu